Overtuig je jongeren van het belang van verkeersveiligheid. Met Team Alert. Wij gaan samen met leerlingen aan de slag om hen bewust te maken van hun eigen rol in het verkeer. Met verschillende projecten werken wij aan de kennis, houding en gedrag van de scholieren. Stevig in debat gaan, een aanrijding in scène zetten, theatersport. Team Alert maakt verkeersveiligheid leuk.